Kijk, Jans en ik leren elkaar kennen en wij gingen vaak mee naar elkaars optredens toe. En op een gegeven moment vroegen de mensen van ja, zingen jullie niet samen? Nee, dat deden wij niet. En toen zijn we toch maar begonnen, vandaar dat het hele verhaal woonwagenduo. Ja, toen kwam Emiel in beeld en ik bedoel, ik sta al ingeschreven voor een aanleunwoning. Maar ik heb Emiel altijd een legende gevonden en dat heb ik, zijn zoons weten dat ook en Emiel weet dat ook. Voor mij is het een hele eer om in deze stal te mogen werken. En wat mij betreft is het voor ons een deal voor het leven. Als je naar die samenwerking met Emiel moet typeren, hoe is het eigenlijk? Ja, fantastisch. Voor mij was het natuurlijk weer thuiskomen bij Emiel. Net wat Emiel zei, ik heb al eerder gewerkt met hem, met het Holland duo. En nu weer, ja, het is gewoon een hele fantastische gozer. Er is niks mis mee met de naam woonwagenduo of wat dan ook. Maar het klinkt stom, de handel, de cafés en noem alles maar op, die hebben daar gewoon moeite mee. Terwijl ze heel veel geld eraan verdiend hebben, hebben ze toch moeite mee om hun te boeken. Want dan denken ze, we krijgen het hele woonwagenkamp binnen en ellende. En dat is gewoon bullshit. En, want uiteindelijk zijn de Frans Bouwers, de Jannissen, de Django Wagners, Frans Duits, noem ze allemaal maar op. Hè, Gatje Dame, dat zijn woonwagenjongens. En die hebben zo'n belangrijke stempel gezet op dit genre. En dat hebben hun ook. Maar je hoeft het niet te benoemen. Ik snap wel waarom ze het gedaan hebben. We hebben gezegd, joh, laten we nou meteen die discussie weghalen. Het had voor mij ook Holland duo mogen zijn. Maar kregen we niet voor elkaar. Maar uiteindelijk zijn we blij met deze naam. Het is toch dan van onszelf, zeg ik maar. En we hebben hem zelf verzonnen met elkaar. En ja, ik ben er trots op.